Hey Edwin, ik zit al de hele tijd op kop. Kun jij ook even? Neem maar even over hoor. Het idee voor de virtuele Alverstedentocht komt van Nout Wallis de Vries. Als echte makkemer wil ik natuurlijk 50 Elfstedentochten op rij. En dat is een beslissing die je vroeg maakt in je leven. Ja, dan ga ik natuurlijk niet na 15 ritten zeggen van nou dan dit jaar maar niet. Dus ik heb meteen de organisatie gebeld en gezegd van ja jongens laten we het dan op Zwift doen. En dat idee vonden we dusdanig leuk dat we dat oppakt hebben. Er gaan heel veel evenementen helaas net terug, ik begrijpelijk. Maar we tochten dit evenement, dat kan wel terug in en veilig. Dus op 1 juni gaan we de 234 kilometer virtueel op de home trainers fietsen. Als je meedoen willen, hebben we je een fiets nodig die aansluiten we kan op speciale software. Met een sensor neemt dat programma je mee in een route. Spiet ik nog net de echte Alverstedenroute. Die is nog net beschikbaar in deze software. Je ziet niet het beeld van de Elfstedenroute. En daarom raden we eigenlijk ook aan dat mensen die in een groepje meedoen, om toch nog even een extra tablet of zo erbij te zetten. Om daarop de hele dag dan een chat met elkaar te hebben. Dat je toch die flauwe grappen kan maken. Want ja, de Elfstedentocht, dat doe je voor de gezelligheid. Het is toch een toertocht. Hey Edwin. Ja. We zitten al bijna op 153. Dan hebben we de stempelpost van Eilst, hè? Heerlijk. Kunnen we even 5 minuten eraf. Maar is een virtuele Alverstedentocht, zonder stempelpost, zonder publiek en familie die het in sleert omzetten komt met een pannen macaroni, wel leuk? Echt leuk is de Elfstedentocht in de buitenwereld fietsen. Maar ik denk dat dit een heel goed alternatief is. Die vrouw met de macaroni, ja, die wil ik wel weer rond Sloten hebben graag. Maar die hoeft nu alleen maar de trap op te lopen, hè? Die hoeft niet met de hele caravan in Sloten te gaan staan. En het leuke is dat je bent nu wel de hele dag bij vrouw en kinders in mijn geval. Dus ik verwacht eigenlijk ook wel dat bij de stempelposten. Want de stempelposten gaan we dus ook echt doen. 5 minuten pauze op de afstand van Franeker, van Dokkum. Dan kun je toch even vrouw en kinderen een high five geven. Even een kleine toiletstop en weer door. Gewoon wij is voorzitter Stefan Rekker altijd druk met de organisatie. Dit hier net. Gewoon mooi fietsen. Ja? Maar op een home trainer. Net in het echt. Dus jou stel ik wel mij dan? Ik doe 234 kilometer mooi. Ze had elk nadeal zijn voordeel. Want er zit dit keer geen limiet aan het tal deelnemers. En oud-prof Liewe Westra had ook al thuis zijn om vanuit zijn huis in Spanje mee te fietsen.